Bijna 200 Venraynaren lopen de Nijmeegse Vierdaagse. Tijdens de derde etappe was er voor de wandelaars in Milsbeek een rustplaats gecreëerd. Wandelaar Chris had de smaak te pakken. Het is goed te doen, alleen het regent nog een beetje. Ja, de zon, te veel zon is niet goed, maar te veel regen is ook niet goed. Nee. Want dan moet ik de hele tijd de paraplu opzetten, want ik heb een hekel aan de poncho, ik heb een hekel om iets op de kop te zetten. Dus ja, dan moet minder regen. Dus. En met de blaren is het goed? Ik ga 1 blaar. En je gelooft het niet, in de mond van het praten. Na 50 kilometer wandelen is het nog niet voorbij voor Chris. Bij thuiskomst mag hij eerst nog een paar uur aan het werk. 'S'avonds, ik moet op 10 thuis zien, maar dan moet ik wel werken. Hey, ik ga vanavond bij mij op 10 naar huis. Ik ben zorg altijd om 1 uur of 6 thuis zien. Dan kan ik mooi tot 1 uur 50 werken, in bad en slapen. Want 's morgens om 2:30, dan gaat de wekker weer, want dan gaan we weer. Dus we gaan op 10, want we zitten op de 50. De 50 die starten op 10. Dus massage is er niet bij. Petra en Monica verwachten dat zij de Vierdaagse gaan volbrengen. De bloggers van Pela Maas Venray kijken zelfs uit naar het loodzware stuk over de Zevenheuvelenweg in Groesbeek. Ja, ik denk het wel. Ja. Nee, dat gaan we doen. Sowieso. Opgeven was geen optie, hadden we al als onze lijfspreuk. Dus ja, leuk. We zijn over de helft. Dat vind ik altijd al lang over de helft. Ik vind het wel fijn om te horen dat we weer over de helft zijn. Ja, vandaag het geeft toch een beetje vleugels voor het laatste stuk. Ja. En we moeten nog een heel leuk stukje krijgen. Zevenheuvelenweg. Zevenheuvelen, ja. Voor mij nieuw. Dus een stuk daarnaast wat minder. Het tweetal wandelt de etappe uit met Nelly. Zij is bezig aan haar 25e Vierdaagse en weet wel wat ze kan verwachten. Moeite met het laatste stuk van de derde dag heeft ze dan ook niet. Nee, helemaal niet. Dat vind ik juist mooi. En dan even stappen bij de militaire rustplaats. Dat is een mooie ceremonie. En ja, het is ook belangrijk dat er aan gedacht wordt. En dan even stoppen en dan lopen we de heuveltjes over en dan Nijmegen in. Voor 3 luchtmachtveteranen is er in de jaren veel veranderd. Eerst trokken ze met 10 kilo bepakking door de straten. Omdat ze de 50 jaar gepasseerd zijn, is dat tegenwoordig wel anders. Ja, nogal. Zware rugzakken bij bezuinigingen bij de fans, ja, iets minder. Ja. Op jullie leeftijd hoef je niks aan mee te sjouwen dan? Nee, daar zijn we te oud voor. Bij de Venray rustplaats worden de wandelaars voorzien van eten en drinken. Wim zorgt ervoor dat niemand iets tekort komt. Ook hij maakt lange dagen. Ja, als hier alle lopers voorbij zijn, hier kan ik toch niet weg. Dan ga ik naar de wedren die vrouw weer ophalen. En dan ga ik naar huis toe, dan maak ik alles schoon. Dan ga ik naar de cafetaria Tiele, de spullen weer ophalen voor de dag erop. En zo is de dag dan. Voor de veteranen is het uitlopen van de Vierdaagse een peulenschil. Maar hoe vaak verschenen zij aan de start? 16, 15, 9. Ja. Hij haalt het nog in. Ben bezig. Denk het niet. Denk het niet. Gaat niet lukken, joh.